Een motoragent is afgelopen nacht zwaar gewond geraakt tijdens een achtervolging van een 27-jarige automobilist. De politie wilde aan de Diamantlaan in Vinkhuizen de auto controleren. De verdachte ging er echter vandoor en ramde op de Peizerweg en bij Hoogkerk twee politieauto's. Hij ging vervolgens spookrijdend weer naar Groningen en knalde op de afrit bij Hoogkerk op de motoragent. Die liep daarbij enkele botbreuken op en lag ook nog eens een tijd langs de weg, omdat niemand het ongeluk zag gebeuren. De auto van de verdachte gaf het kort daarna op en de man vluchtte verder door het water richting de Eemschoollaan. Hij werd even later op een gestolen kinderfiets op het Hoendiep gearresteerd. Daarbij werden enkele waarschuwingsschoten gelost. Het gaat om dezelfde man die dinsdag op het Damse Diep ook na een waarschuwingsschot werd aangehouden. Hij was net een paar uur weer op vrije voeten.